De onderwijsgevenden van de verschillende onderwijsniveaus hebben vandaag gevolg gegeven aan de oproep van de BVL en de ALS om krachtig te protesteren tegen de mogelijke sluiting van het IOL. Het was een drukte van belang bij het centrum van de BVL aan de Rust- en Vredestraat. De onderwijsgevenden van niet alleen het IOL, maar ook die van de andere niveaus zijn massaal opgekomen om ook hun stem te laten horen. De boze leerkrachten waren er niet over te spreken dat onderwijsminister Lilian Verrier heeft aangehaald dat zij onbevoegd zijn. Ook de sluiting van het IOL stuit hen tegen de borst. De protestbordjes lieten dat ook duidelijk blijken. De protesterenden begaven zich naar het ministerie van Onderwijs. Het doel was de minister te laten merken dat zij ook medezeggenschap willen. BVL als voorzitter Wilgo Valies sprak de verhitte groep toe. De IOL-docent Marta Becker liet duidelijk haar ongenoegen blijken. En bij ons staat het kind nog steeds centraal. Ja, want er is een verschil in centraal en centraal. De minister praat, of minister zegt, het kind staat centraal. Op de 70-jarige leeftijd zegt ze dat vandaag. Alle structuren worden door deze regering kapot gemaakt. Ze maken politieke partijen kapot. Ze maken organisaties kapot. Ze maken stichtingen kapot. Maar het IOL maken ze niet kapot. De minister en directeur waren niet aanwezig, maar Valies heeft met een onderdirecteur gesproken. Hij liet de boodschap achter moeten zijn van de houding van de minister en haar daarom een week te geven de bond te ontvangen om over alle knelpunten te praten. Gebeurt dat niet, dan wordt alles lam gelegd, zegt Valies. We hebben een brief gestuurd naar de minister, gedateerd 30 april van dit jaar. En we hebben daar aangegeven de knelpunten binnen het onderwijs. En dan gaat het niet alleen maar om basis, maar het gaat over de hele linie. En de minister heeft tot op heden niet gereageerd. Wanneer we eendrachtig deze strijd aangaan, dan kunnen ze geen enkele maatregel treffen, geen enkele leerling, geen enkele leraar. En belangrijk is dat ze moeten weten, als u maar één leraar die vandaag aan deze actie heeft meegedaan, dan is het woord. Wilgo Valies, voorzitter van de BVL en de ALS. Hij gaf de boze leerkrachten mee dat zolang er geen oplossing komt, er gestreden zal worden. Hij hield hen ook voor niet meer als lucht behandeld te willen worden. De acties voor de ingang van de universiteit en het IOL worden volgens de bondsvoorzitter onverkort voortgezet totdat de minister de bond ontvangt.